Dat wel werken zo, maar... Ja, dat is speciaal voor de film, maar je mocht ook niet op de deur. Plannetje en oei, wel op het paspoort. Bob Haassen wil. Vestiaire, alleen. Waar zijn we binnen? Reactie? €5 heeft voor dat vuurpuntje. €5 jongens, zijn die zot? Altijd gestaan. Dat is wel een worstje. Bent je er klaar voor? We know each other. He's a friend from work. Hello. Hi. He's a fighter. Verwachtingen van de film? Ik denk gewoon dat ik de helft weer niet ga snappen, man. I want to hear your best applause now. Give me your best applause. Superheroes, supervillains, some shady types, and some real Asgardians. And I know. Ik vind hem knap. Zo'n. Dus dit veranderen en hier worst met bacon, dus dank je. Normaal is dat totaal niet mijn genre films, maar het komt echt super, super, super. Ik heb heel veel vol spanning zitten kijken. Wow, Ja, de camera en al. dus de kinderen erin. Hallo! Dat was dat je van de film vond, want ik heb dat sowieso weer in het land. Veel grappig eigenlijk. Er kwamen heel veel personages in die eigenlijk totaal niet met de film te maken hebben, maar die waren toch kei grappig. Dus zeker kijken. Hey, de sek! Oh, maar dat gaat mee. Ik hoop dat je geen copyright hebt. Zo niet. Het was echt een geslaagde dag aan.
dank u aan iedereen die ervoor gezorgd heeft. En nu is boven toe. Slappen! Je gebruikt dat op het einde. Ik geloof voor nu aan de video mag gedaan zijn. Wet? I am not a cleaner, you get mobbed up. I have trust issues, I can trust